woonkamer Empire, onze exclusieve lijn die we zelf mede ontwikkeld hebben met de fabriek, die dus in heel veel mogelijkheden leverbaar is. U kunt daaraan denken dat u de maatvoering kan veranderen, maar u kunt ook de kleurstellingen veranderen. Ik heb het hier heel eventjes een beetje uitgelegd. Al die ralkleuren kun je dus kiezen. Dan kun je een eigen combinatie maken met je marmer. Dus hè, denk aan zoiets. Je zit niet alleen aan deze kleur vast. Maar zo hebben we een stuk of 10 kleuren geselecteerd. Wat je weer helemaal vorm kan geven met je eigen idee. Voor de bank hebben we dat ook eventjes gedaan. Dit is één stalen boek. We hebben er een stuk of 100. Maar al die kleuren kun je dus kiezen. En je kunt je eigen mooie lijn maken bij ons. Maar we hebben u natuurlijk wel even laten zien hoe mooi het kan zijn. Met het prachtige kleed erbij, met de mooie kleuren erbij, met de kleurbank erbij. En de kleurbank komt weer helemaal terug in het marmer. En enzovoort, enzovoort. Maatwerkbank, alles mogelijk. Wat u wilt, de diepte kunt u aanpassen. De breedte kunt u aanpassen. De kleuren kunt u aanpassen. En we hebben er twee wat leuke vertuikers bij gezet. Uiteraard is er ook nog een fauteuil leverbaar van het model bankstel. En hier hebben we even twee wat klassieke stoeltjes neergezet. Wat we mooi vonden vormkleuren. En daar hebben we deze. Dressoir met zo'n marble top erop gezet. Ook hier geldt voor. De maat kunt u bepalen. De uitvoering kunt u bepalen. De kleurstelling kunt u bepalen. Alles is mogelijk in die Empire lijn. En dan hebben we ook hele mooie lampen bij laten maken. Met van die kettingjes. Zijn we een beetje geïnspireerd door een hele goede architect. En daar hebben we een eigen draai aan mogen geven. Een eigen kleurstelling op bepaald. En daar hebben we eigenlijk alles van. Dus we hebben er niet alleen schemerlampen van. Maar we hebben er ook een hanglamp in gemaakt. In diverse uitvoeringen overigens. We hebben er wandlampen bij gemaakt. En we hebben er ook een staande lamp bij gemaakt. Dus dat je een hele lijn lampen hebt die je dus heel mooi kan maken. En we hebben er een heel mooi schilderij boven geplaatst met epoxy. En dan allemaal met van die Swarovski steentjes erin. Ja, heel erg gaaf. De Factory genoemd. Alleen bij ons te koop. Heel exclusief, heel apart gemaakt. En dit is allemaal geïnspireerd op die series van Netflix. Wat tegenwoordig heel erg bekend is bij de mensen. En daar hebben we twee hele mooie vazen hebben we in dat bladbrons erbij gezet. Wat weer precies de kleurstellingen neemt van die kamer. En heel mooi op laten maken door een bloemkunstenaar. Laat het maar zo noemen, want je krijgt geloof ik, maar gaat zelf maar prikken. Je krijgt het niet voor elkaar. Waanzinnig mooi gedaan, net alsof het echt is. En dan gaat zo'n kamer leven.